lieve Maxers, ik ben Beatrice van Superhappy en vandaag ga ik met jullie een smoothie bowl maken. Een smoothie bowl is een ontbijtje of een tussendoortje waarvan de basis eigenlijk een smoothie is. Ik heb vandaag gekozen voor bananen, druiven en mango als basis. Dat zijn vezelrijke en kaliumrijke vruchten. Maar je kan eigenlijk alles ervoor gebruiken. Ik had dit in mijn ijskast liggen, dus dat heb ik ervoor gebruikt. Je kan er zelf ook nog groenten aan toevoegen of andere soorten vruchten. Ik begin met de basis te maken. Dat zijn twee bananen die ik in stukjes heb gesneden. Ik heb ongeveer 25 witte druiven. En ik heb mango. Ik heb ze uit de diepvries laten ontdooien. Is net zo goed als verse fruit. En dit ga ik mixen. Dat zal je waarschijnlijk wel extra horen, want ik heb heel professioneel nou een microfoontje bij me. Dus daar gaat ie. Dit is dan de basis. Vooral omdat er bananen in zitten, wordt het lekker stijf al. En is het niet helemaal vloeibaar. Even een bakje. Ik zal er eentje voor doen. Dit is ongeveer goed voor drie lekkere ontbijtjes. Zo ziet de basis eruit. En die gaan we mooi pimpen. Een beetje de bakjes weghalen zodat jullie het kunnen zien. Met heerlijke ingrediënten. Ik begin met havermout. Havermout is ook vezelrijk en is heerlijk bij het ontbijt. Decoreer het mooi. Dat is de havermout. Dan daarnaast heb ik gekozen voor kokosrasp. Geeft een lekker zoet geur smaakje. Ik doe er wat chiazaad bij voor de omega's. Amandeltjes voor de eiwitten. Het zijn rauwe, ongezouten. Dit gaat er al heel leuk uitzien. En tenslotte blauwe besjes vol met antioxidanten, vitamintjes. Die we allemaal zo hard nodig hebben nou. Dit wordt jouw boost van deze dag. Ik hoop dat jullie het kunnen zien. Ik zou zeggen enjoy en tot de volgende keer.